Het is net de leeuwen, maar ik riep Mercedes-Benz. En ik had je nou Peugeots en Citroëns. Je maar vaak stocht, hij redt het net. Hij komt net verder als een kadet. Hier ben ik, meisken, in mijn Mercedes-Benz. Nou ben ik eerst wel even benijd. Wat zullen we hier op een motorkap? Dat ben ik. Dat ben ik. Deze machine, die had gewoon die man verkocht. En toen er een pensioen had hij me stiekem op foto geknipt, maar het is een koker. En toen kwam ik er later en toen ging het deze vergroten en had hij me hier opgezet. Want dit is net jouw auto. Had mijn auto uit 10 jaar. 20 jaar geleden had ik een kast, hier de 90 stoelen eruit. En weer de 4 weer uit. En hier de nog. En jou hebben we nog een paar Mercedes en shit. Ben jij een Mercedes-man? Ja, en hard dan leren. Ik ga hier een stier op hakken. En die hiek voor en dan kwam hier een man met een BMW en ik zei, "Jok, de stier wel in." Vandaar. Ja, meende ik dat. Hij meende het al. Ik zei, vertrek, ik moet net oorhouden op die maar had Mercedes opdonderen. Nou, meende de man, ik meende, maar goed. Ja, ik ben Mercedes mijn hart neer. Ik ga alle typen zo doen. En joh, had je maar een mooi plakje. Ja, we waren nog 50 jaar. Toen had ik het gekocht en opgebouwd. Zolang ben we trouwd en zolang wij weer rek. Ja. En joh, gooi je net weer uit, denk ik. In Mercedes, maar wat langer dan deze. Dat kan. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? My friends all drive Porsches, I must make amends. Worked hard all my lifetime, no help from my friends. So oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? Je was op vakantie? Eén keer op vakantie was naar Appelscheer, een week hier gestolen. Had me net verleden. Ik sandaal nog. ik er wel achter, want ik hier een steen in een sandaal. Van die plastic en dingen. En dan weer zo. Als ik ergens kom van mijn plastic sandaal, hè, dan ben ik gewoon ziek. Oh jongen, op mijn vakantie? Nee, ik wil op mijn eigen baas leven, wat dacht ik. Ik ga tegen je best wat, jongen. Ik hoor die leeflafjes daar in die dingen. Dat missen die alles op elkaar. Mocht ze boven leren hebben wat op is. Ik niet. Hé? Oh, nou, man. Want ik mag altijd naar haar, want ik ga zoeken ziekte. Maar ik bedoel, ik kwam ook bij de zoekerdokter en die zei, hoe je die de boerenkool op? Ik zei, een koeltje, vet erin en spekvet. Denk je, een bras op elkaar. Ja, maar die mag je ook naar haar. Nee, ik zei, ook wel. Ben door het oor. Toen kreeg ik een week boerenkool met water. En dat moet ik wel zeggen, dat het smaken. Nee, dat was toch nou. En als je 80 hier bent, dan hoor ik dat meer dan op de bezinning, hoor. Je doet het lekker op je eigen manier. Zo is het. Ga je dat ik altijd die in het leven? Ja, maar joh. Jongen, hoe kan je altijd naar de oorsturen? Dat zijn mensen die, ik doe bouw dit en dan schrijft nou, jongen, het hier steekt oor aan. Nou, dan denk ik bij mezelf, ik zou een hele nacht naar de praktiseren hoe ik het hart hoor. Wat ik zelf ga en wat ik meidje ken. En dan best het mooi gewoon. En dan komt er zo'n aap, mijn per linkerhand, die zegt, je niet hoe het oormaat neert. Zo, dan maar sta ik de klomp krijgen, een schop woord van helemaal. Ja, dat is gewoon zo. En daar had ik net van. Ik kan me wel maar redden, maar het gebeurt nog minder. Wat heb je altijd in je werkzame leven? Nou, ik ga van alles leren. Ik ga bij de eerste baan bij carrosseriebouw. De tweede baan bij Halbersma. Toen had ik een paar hier auto's lopen. Dus, maar dat komt van de gemeente net meer, want ik ging geen hinderwoordvergunning. Toen had ik een beetje schootje bij de eten koop maar weg. Toen ben ik uit Nappen gegaan en toen ga ik zo'n 25 jaar bij op een slagplaats. Kjell en Kajje in de stroppen. En de laatste visje hier, die treinchauffeur. Die karaven waren los.
En die drukken alle keer dat je oprijden en al die dingen meer. Ja. En dat ben ik ook uit. En ja, dan vind je het wat uit. Zoen je wel weer jong wezen wollen? Ja, maar dan liep het al los. Dan liep het wel los. Maar dat zal de beste moeten worden. Maar dan liep het wel los, ja hoor. Hoe dan? Nou, ik bedoel, nou ja, hoe dan? Maar er zit geen ander voorbeeld van Jan. Wat er nou over de mensen doen. Als nou die zwarte mensen had vroeger, daar in Afrika, hè, die bouwden de hoeden 12 meter hoog in de bem. Daar brachten ze de oude bem doorheen en daar brachten de vader doorheen en de sleppen door. En als ze maar weg waren, dan kwam de jongen weer weg. De lijnettenbrouwer bleef in Effelop. Het kruipen van het Noord-Woenen, met de hielden net. Koelkast werkte, zeggen. En al die dingen meer. Nou, dan gaan we de meiden maar te zwemmen in de veert. Dan gaan we de poedels uit. Dan gaan we naar dezelfde veert een visje. En dan weer met 14 man. En dan vonden we de visje visken. 14 gaan we maar naar horen. Want te winnen, die visje in de weer net. Maar als het nou eerst jokse, mag men rekenen. Hier naar een plekje daar en dan pakken een boord visje. Daar zit ze mooi maar boordwandel bij heel betijd. Want al wat zit met de wei. Dat is van u. Ik had op het jongfabriek gewerkt, dan weer de kanaal. Die weer net onder prijs. Die brachten op de jongfabriek. Met vracht van vol. Maar dan weer de bangen weer opeten en dan smitten de blauwe oordeel van. Maar je voorstellen. Eetbaar spul. Smitten ze voort. En dan met appeldekkers te prijzen, dat krijg ik en breng naar de boer. En dan ben je verrekken even aan hoor. Nou, dat is ook gruwelijk. Ja, ik ken hem in net bij het samen. En in deze moderne tijd, en zulke moderne mensen zijn er al voor. En zo lieflijk, met de kerstdagen en zo dingen. Is hoe, en dan ben je alles vergeten. Dus daar had dat ene mensen had wat voor bij hoe. En dat vind ik het verschrikkelijkste. Dat die oude oorlog.